Ik wie een oorlog wie ik in een kringloopwinkel. En ik vond die koffer en ik vond in eerste instantie al audiokabels. En dat is voor mij hartstikke nieuwsgierig, want ik ben zelf muzikant, dus dat is altijd te broeken. En wanneer ik thuis kwam en ik die koffer weer iepende, toen kwam ik deze tapes. Hier is Ecclesion in de kringloopwinkel, maar ik denk dit ben videobanden. Ja, dit ligt gewoon VHS, hè? Ja, VHS, het oude systeem. Hier is beter maakt van VHS. Maar toen ik het beter bezeg, toen weer het SVHS. Toen dacht ik, hey, dit systeem ken ik net. Dus toen ben ik het gaan googlen en toen kwam ik op een audio-opnamesysteem. Dus toen voelde het kwartje van, hey, is dit wat op? Dus toen ben ik dat gaan beluisteren. En toen kwam ik op een gegeven moment al je drums opnames en basgitaartje in. Toen dacht ik, hey, dit is nieuwsgierig, want nou, ik ga een hip-hop achtergrond, dus ik ben ik broek een soort samples en zo en dan krijg je dit op een presenteerblaadje. Dus ik denk, ja, hier maak wat moet van. Ja. Dus toen ben ik naar squallen, dat ging je zo, ik ga dit voelen. En is het net mogelijk om hier een project van te maken? En op ziek te gaan van ik maak je daar nou wel vestjes van, maar van wie is dit überhaupt? En vindt de persoon dit wel leuk? Uiteindelijk wat ik nou maak zien werken aan het waan ben. Nou, zij zit het project een beetje in ook alweer. Ja, ik zit er met verwondering naar te zien, want inderdaad, als eerste als je er een show dan denk je echt gewoon een ouderwetse VHS-band. Ja. Dan blijkt er muziek op te staan. Binnen het maken vestjes die erop staan. Wat staat er eigenlijk op? Of binnen het stukjes of alleen maar instrumentaria? Wat ik vermoed, is dat ze het mooi twas-systeem nou opnamen. Ja. En dat Onokora zingt, zeg maar. Maar ik vind alleen maar drums en bas. Alleen de basis. De basis. Ja, en dat nodigt mij uit van, oké, ik jij wel van, hey, dit vestje zit bijvoorbeeld in A mineur. En dan ken ik het zelf alle kanten bij mij op. Dus ja, dan maak ik er maar weer wat van. Ja, du bent ik producer en had je enig idee welk tijdvak dit komen maakt? Kist dat om die geluiden jaren? Want in de geluiden business zit een enorme ontwikkeling. Had je ergens een gevoel, een bepaalde periode? Het systeem werd broekt, voor het eerst is het broekt in 1990. En dat is echt het transistor-tijdperk. En dat jest ik heel erg in de klank van de opnames. Maar het bloot tape, dus het bloot toch krijgt wat viezer dan het digitale natuurlijk. Ja, het is super voor mij. Ja, ik vind het een prachtig verhaal. 2 tapes, maar horen we hoeveel uren of minuten materiaal staan hierop eigenlijk? Normaal, er zit 120 minuten op zo'n boon. Maar de broek is 4 keer of 3 keer zo snel. Dus er zit 40 minuten nog materiaal op. En hij staat ook helemaal vol? In een tape, ja, die zit helemaal vol mooi bas en drums. Ja. En dat is een beetje de bronwerk uit Helly, zeg maar. Ja. En ik nog kabels, ik bedoel, van alles zit erin. Hartstikke nieuwsgierig natuurlijk. Ja, en even de koffer, het is een Samsonite, het is een lichtbruine, ja, wat geelachtige. Ja, lelijk ding. Dan heeft ze net mij op vakantie denken hoor. Ja, Rob, ik vind helemaal niks. Ja. Goed, ik had er al wat van draait en we beginnen er in Noorderwien ook wat vaker van draaien, maar daar had er een project omheen gebouwd. Dat heet het kofferproject. Ja, we hebben een Facebook-project, dus wij hebben heel soort mensen uitnodigen. Waar ik laten zien van dit hebben we voor, maar we willen maar de mensen op zich gaan van de persoon die dat had maken. Ja. Dus ik zou mensen alsjeblieft meld die on op onze Facebook, zodat wij de persoon kunnen vinden van wie dit is. Ja. Daar is het project om. Wat een verhaal. Te gek is dat we uiteindelijk de originele muziek vinden hoe het bedoeld is. En dat je dat dan nooit zo'n kunnen lezen, nou dat zou helemaal een soort droom wezen. Nou ja, en ik kan me ook goed voorstellen dat de masters meest met dit materiaal werken. Dat ik nieuwsgierig was welk persoon en welke meesken en welke studio en het hele verhaal was. Dan komt er straks nog een weer om, want we hadden wat in het muzieksysteem te staan van die noemers. Dat wil ik even jaren litten. Dat geven we nog één opzieken. En dan mag je nog even vertellen, wij moeten die ziek toch maar wat oppakken, hè? Ja, dat vind ik wel. Ja. Tuurlijk. Ik ben heel nieuwsgierig. Goed. Maar we maken het waan. Dus mensen die moeten naar Facebook gaan en het heet koffermuziek, dus music op zijn Engels. En meld die on en volg ons, want we maken zelf ook filmpjes en dan laten we informatie en dingen jaren. Dus we hopen dat mensen zich melden. Du hast me een nummer stuurt en dat geven we nog even draaien. Hoe heet het nummer trouwens? Is het lief, echte liefde. Okay. Koffer, music. En mooi Carmen Luca. Die is op het refrein.
wat ik schrijf. Ik ben gewoon relaxed en niet dat ik overdrijf, maar vanwaar deze tekst. Je bent mijn medicijn, jouw ogen geven mij het gevoel van onsterfelijkheid de hele tijd. En ik voeg mijn gedachten samen met jou, een collectief samen, heen wil in de bladen met jou. Deelde op de tweede plek, zwarte gaten met jou. En in derde instantie werd het slagen met jou. Ik kan ook praten met jou, dat is de reden dat we overleven. Omdat problemen op deze manier niet toetreden. Maar verbetering behoort ook tot een goed leven. En daarom kan je me soms ook van katoen geven. Maar jij zit in een land wat ik niet ken. En als we elkaar zien, dan is het in het weekend. Ik realiseer me steeds meer dat ik je mis. Ik hoop dat er hier sprake van liefde is. Ja, en beide hebben we het helder toch, waar we nu staan. Veel tijd geïnvesteerd, maar het is naar de maan. En ik voel me ontdaan, in een vlaag van verbijstering. Kraak de vraag van vandaag als ontcijfering. Het klinkt cliché, maar ik heb de vrede mee. En geen problemen, nee, ik voel me wel oké. Ik realiseer me steeds meer dat ik je mis. Ik hoop dat er hier